Van de nieuwkomers in de 85 grote wielen. Karssemakers werd vorig jaar Nederlands kampioen 85 kleine wielen. Is pas 11 jaar oud. Even als de verrassing van de laatste twee nieuwkomers. Dat nooit nog eens horen. Als we kijken Max Bouwensen, die reden al allemaal in het vorig jaar in die 85 grote wielen. Door van de horen, 14 jaar oud. Max Bouwensen, 14 jaar oud. Zijn al een paar jaar ouder als de kleine Kai Karssemakers. De Karssemakers wel 22, dus tot 4 uur. We gaan kijken. De nieuwe week van het 2